Dat doe ik met 3 heren op de bank. Ja, net de mensen, kan ik me vertellen. Het gaat om de middelste, Anno. Maar er zitten 2 maten nog naast hem. Michiel en Nico, mooi hem er binnen. Dat had alles weer met Skeffer te krijgen. Maar Anno, we beginnen met die. Ja. We kennen die natuurlijk van wij maar van de Werf. Maar we gaan die allereerst nog gewoon met Vender Werf. Ja, klopt. Vertel hem, na je week vreed, want daar van je haast een feestje in Neushoorn. Ja. What's the story? Ja, nou het begint eigenlijk mooi Van der Werf. Het is eigenlijk, ik ben onlangs 50 jaar geworden. En ik heb besloten Michel wat cadeautjes te Jan. En ik wie dus laatst al mijn Van der Werf in bandformaat. En nou ja, dat ben al hier muzikanten geweest die ik gewoon in verschillende formaties spelen. En wat nou eigenlijk het leuke is ik kwam Skeffer in, de band Skeffer. En daar is Michiel Hogeboezem, die naast mij zit, is daar de producer en mixer van. En hij doet ik mijn cd's van Van der Werf. En onder mijn eigen naam heb ik wel dingen uitgejoend, wat Michiel ik dient het. Dus het, om gewoon wat optredens te genereren, hier kon ik eigenlijk wel een band broeken. En Skeffer wil eigenlijk ik wel wat optredens hebben. En ik dan vooral eigen werk dwan. Dus dat is eigenlijk het doel. Ja. Michiel, je bent druk bij beide bands. Zit er een enorm verschil in die beide bands als het productioneel benadert? Ja, zeker. Het zijn 2 verschillende werelden, maar alle 2 heel interessant. Ik bedoel, Anno is een echte singer-songwriter, moet je eigenlijk zeggen. Ja, een beetje blues, hoe ik behoor. Een beetje blues, een beetje rock. En Skeffer is echt een rockband, een symfonische rockband. Dus nee, dat zijn wel verschillen, maar er zit ook wel weer overeenkomst in de liefde voor de muziek. Dus, it's all in the family. It's all in the family, ja. Ja. Nico, hoe is het met Skeffer trouwens? Het gaat goed met Skeffer. Ja, maar wat binnen de plan? Ja, je hebt spelen op het Jitje-feestje van Anno, zo neem ik het maar even. Maar, ja, dat is, en ik zie het correct te denken van ik maar nog 50 worden. Dus misschien komt er nog wat feestjes om. Ik ben er nog heel dik omheen. Nou ja, daar komt het vanzelf achter. Daarom. Ja, maar hoe zit de band ervoor en wat ben de plan? Wij zijn heel hut aan het schreeuwen. Dus de plan binnen waar we haast weer genoeg noemers om een EP te maken. En nou, de wist, maar die EP's die er nou binnen, er zit altijd wel een thema in. Dus daar ben we nou nog wat nou op ziek van want uiteindelijk komt er altijd iets uit wat het gaat ergens oer. Die laatste stay, dat op een gegeven moment kwam dat ik boppen van oh verrek. Het thema van wat we nou skreun hebben. Nou, en zo zitten we nou weer te denken van we hebben een protte skreun. We binnen nog een heel protte aan het schreeuwen. We binnen te arrangeren. En dus die volgende, we brengen zo nou en dan natuurlijk een eigen nummer uit. Want we hebben genoeg op een plank lezen. Dus het laatste dat we leeuwig Still Believe. Wat dus gitarist Ietsen Peterson skreun had. Dus daar ben we nou druk met wandelen. Dit My Anno is een ontzettend leuke... we zijn zo complementair, blikt, als bands. En het is ook heel leuk, want en natuurlijk wat Anno de laatste jaar die mijn Van der Werf bij die, bij Noorderwien. Ja, daar is die een prachtige muzikanten te spelen. En we kennen ze al hier wel. En dan denk ik van ja, en nou doen wij dat. En wij jou is eigen draai daarom. Dus het is... Aan de ene kant is het Van der Werf maar een skeffersausje, maar aan de andere kant, ja, het is ik zou haast zeggen, het is ingewikkeld, maar het is ingewikkeld om u te lezen en ik denk. Ja, de soest het gewoon jaren matten. Ja. Hoe dat uitkomt. Nou, we zijn kijk, het zal in de family en familie kan soms heel ingewikkeld zijn. Ja. En toch jij die bij elkaar. Dat is misschien ook wel het feestje. Anno was dwaan gist, want ja, dus hij is alleen 50 hier. Dan best naar Amerika geweest om het echte feest even te vieren. Ja, jongen. Zeker. Vervolgens komen we weer om. Nou ja, Van der Werf, Wijma van der Werf, best met van alles nog bezig. Ja. Maar dit is wel werd het muzikale al hier even bij elkaar komt zo'n Vreetian Hazes. Ja, ik wil gewoon eigenlijk al die dingen. Mijn kracht is eigenlijk gewoon om mensen bij elkaar te roepen. En jongens, we beginnen wat leuks aan. En lekker musiceren. En we beginnen muziek maken zien. En dat wil altijd vanuit een thema. Wat ik, en die projecten die ben ik eigenlijk ik wel een beetje op de eigen verlend. Trots de drukte maar Wijma van der Werf. Je spelen prot, hè? We hebben echt een heel soort maar spelen. Dus ja, dan fiest ik wel eens dingen. En dan denk ik van, jee, dan stiest die weer in de overruimte. En dan denk ik, oh ja, een band. Ja, te gek, man. En ja, het is wel heel grappig. Want je moet al hier weer iets met elkaar horen. En je komt dezelfde fricties, weet je. Maar ik de mooie dingen. Hè? En het leuke is nou
nou ik wat ouder ben, is alle ego is gewoon fut. En doe je het gewoon echt niet meer om iets te bereiken, maar echt voor de willen. Echt voor de fun. Ja. Merk dat Michiel in de benadering van dat soort jongens. We zijn natuurlijk al jaren met dit soort bands bezig. Toen kist die jongens ook. Best een redelijk trouwe producer, wat dat onbelangrijk. Dus Jos ouder en ervarener worden. Maar ik wil wel verroeren in, denk ik, of niet? En leuker om mee te werken. Toch wel, hè? Ja. Dat hele krampachtige er wat ouder. Nou ja, je hebt een hele laag muzikanten die heel erg ambitieus is en heel goed weet wat ze willen. Soms wel te graag misschien. En soms wel eens te graag. En dit zijn allemaal geroutineerde mensen en ook nog een keer aardige mensen en leuke mensen om mee te werken. En ja, dat is altijd heel erg fijn en heel erg prettig, moet ik zeggen. Wanneer komt u in beeld als producer bij bijvoorbeeld dit soort groepen? Is dat alles al uittocht is of bemoeit je er ook vanaf het begin mee? Nou, dat is verschillend. Dat is bij Wijman van der Werf krijg ik een partij files opgestuurd. Maak er maar wat van. Wilt u hier eens even naar kijken, meneer Hogeboezem? Ja. Nou ja, en dan ga ik daar een beetje mee aan de gang en ga ik daar op los. En soms draaf ik ook wel veel te ver door en dan word ik wel weer teruggefloten door de heren. Ja, Skeffer, daar werk ik al een aantal jaren mee. En ja, daar schrijf ik ook wel weer dingen voor. Dus dat is weer heel wat anders. Goed, als muziekliefhebbers, dit is gewoon ontzettend leuk om te doen, kan ik me voorstellen. Het is het leukste wat er is om met muziek bezig te zijn en om daar mee te gaan klooien. En daarmee te bemoeien. Ja, lekker werk. Ja. Zeker. Een goede bemoeienis. Goed. Arno, Fredianne, wat gebeurt er al hier? Wat kun je even een mooi reclame-riedeltje horen? Waarom moeten we daarheen? We hebben het festival Waves. Ze zag het jam, dat is van jam naar een nummer van Skeffer. Ze heet het festival. Er ben in totaal 3 acts. Wijman van der Werf Brigitte. Daarna een set Skeffer, symfonische rock. Daarna swingen, soul blues, Peer Friese stikken. Wij rieden terug, is hier heel vaak op de radio. Ja, en het café, daar kunnen ongeveer 120 man in. Dus ik ben de helft van de kaarten kwijt. Dus kom maar. Hij is een volle jongen zeker niet hoor. Ja, dit wordt aardig onder bak. Kramp in Kramp in de vingers. Ja, nou ja. Lokkig is het werk van Skeffer is inderdaad redelijk intensief. Ja. Het werk van Anno is iets meer laid back. Michiel zei van singer-songwriter-achtig. Er zit inderdaad een protte blues feel in. Dus daar red ik mij ook wel mee als oude metal jongen. Dus nee, dat komt voor goed. Ja, het leuke is, hij speelt gitaar. Ja. En Ietsen Petersen hebben we erbij. Dus er zijn 2 elektrische gitaristen. Dus ik speel hier hoe alleen maar akoestisch gitaar te spelen. Jammer dat ze gewoon uit de tent slaan. En af en toe steen ik zelfs zonder Hey, gitaar. ik begin met de gitaar te zwaaien. Ja, precies. Ja, niet zo'n ego, hè? Ja. Oh ja, nee, ga maar op, jongen. Ik wil maar net volwassen worden. Goed zo, bij deze. En kun je zo'n beetje onderuit heen je vreet Michiel of net? Nee, het vol aan de bak. Vol aan de bak? Ja. Achter de schuiven? Achter de schuiven en gas erop. Gaas erop. Ja. Net staan er maar erheen. Fredianne en Neushoorn wordt een fantastisch muzikaal feest. Nou ja, dat Rij Heren had al even verteld. Dan ben ze mij volledige bands. Ik denk ik een volle zaal. Ik zul er gewoon heen again. Dank u wel jongens voor je komst. Succes alvast. Dank u wel. Maar nog hoef je niet of het is toch klaar? De repetities bij West en de teksten zitten erin. Maar het er nou in zitten. Dus bij deze. Goed.